Woehoe! Hey doe, dit is een spiksplinternieuwe supermarkt in Drachten en dan moet ik gauw heen, want ons is straks alles uitverkocht. Dus ik ga eens heel nooit geen tijd voor. Check! Ik weer krek op tijd. En wat een drukte weer in die winkel. En gisteren ik van alles krijgen. En nu is vanzelfs alles uitverkocht. Op de pop. Niks. Niente. Nada. Azend een prachtige reportage over deze winkel van Sinkel. Was er trouwens net krijgen is glasvezelkabel. Vertraag, sloom, internet. Aliet is onderwijs naar een dwarpje wet ze dat ha. Of eens wet ze dat net ha. Internet bedoel ik. Oh ja, en Jeanette, die vertelt straks alles over de pijlgifkikker. En die is heel gevaarlijk. Maar eerst. Alle 400 basisscholen in Friesland krijgen deze week een lespakket van het Fries Museum. De beer van de brede squallen in Akkerum binnen de eersten die ermee aan de slag gingen. Zij zullen de komende tijd op zoek naar bijzondere personen of objecten uit de buurt. Ze maakt daar dan een filmpje van en sturen haar een topstick naar het Fries Museum. De mooiste filmpjes werden daar van september oud tentoongesteld. Helemaal goed. 12 basisscholen en 11 Frieske steden binnen dwaande met een 11 stedentocht. Net op redens, maar met de pinnen. Mijlkoor schreeuwen ze een boek. En het boek gaat over 11 stedenrieder Auke. Binnenboekenschreeuwer Jacques Vriends wie bij de start op de Albertina Achterskwallen in Ljouwert. Ze maken beginnen met het eerste haatstuk. Hebben jullie al ideeën van wat er gaat gebeuren? Ja, over een enge directeur met geheimen en dat hij rookt. Het project is betocht om band onder het lezen te krijgen. Want in Friesland binnen een soort mensen die net goed lezen en schreeuwen kennen. Schreeuwer Jacques Vriends weet hoe belangrijk het is om goed lezen en schreeuwen te kennen. Hij kon als band lang zo goed net spellen en lezen als zijn klasgenootjes, want hij hier dyslexie. Ik heb daar vroeger op de lagere school heel veel last van gehad, omdat het niet onderkend werd. Dat was 1. En 2 kreeg je de mededeling dat je dom was. Want je maakte te veel taalfouten. En je was slecht in taal. Terwijl er natuurlijk een verschil is tussen spelling en een verhaal bedenken. En ik was al heel goed in verhalen bedenken toen ik een jaar of 8, 9 was. Maar ik kreeg toch een onvoldoende. Grutte onrust binnen het onderwijs. De onderwijsrier vindt dat er geen squal meer wezen maaien dat minder dan 100 baan op zitten. De onderwijsrier jouwt advies onder de regering over onderwijszaken. Nevens de rier is de kwaliteit van een Lietse basisschool minder goed. Bovendien binnen een protte Lietse basisschool duurder als een peer Grutte. In Friesland binnen er een heel soort Lietse scholen en die zoeren dan geen werkje matten of slimmer nog sluiten matten. Het is likwijls nog lang net zo vier. De politiek moet eerst nog een besluit nemen over het advies van de onderwijsrier. Hey Aliet, ja, nee, is goed. Jerk Jazend, houdo. Hij heeft trouwens een goede vakantie aan. Had een beetje uitslepen kent. Of misschien best wel op wintersport west. Of, ja, wie is nou een van die 20.000 Frieske band die met paken en beppen naar je museum west had. Want zo'n 30 musea die in mei aan het project helpt paken en beppen de vakantie terug. Maar het Fries Museum die er net om mij, want die bent druk aan het verhoezen en ze zijn dus al een ier dicht. Dus het zwit van Grutte Pier en de BH van Mata Hari en de schilderijen van de Frieske kunstenaars. Ja, zij moet alle keer verhoezen worden van het stokoude gebouw naar het spiksplinternieuwe gebouw midden in het centrum van Ljouwert. Voordat de 173.000 museumstukken in het nieuwe gebouw komen, worden ze eerst alle jaren gerestaureerd en poetst. Maar als dat klaar is, kan het goed nog net samen verhuizen worden. Want het nieuwe gebouw is op dit start nog te vochtig. Dat komt omdat er een heel protte beton in verwerkt is. Dat beton is makken van cement en wetter. En voordat het wetter alle jaren uit dat beton verdampt is, best samen een hier verder. Het is heel belangrijk dat er net te volle vocht in het gebouw zit. Want dan kunnen schilderijen kromloeken of skimmelen ze. Wacht je dus. En de verwarming maar wat omheeg, dan gaat het sneller. Dat kan nou nog. Maar als de collectie in het museum is, net meer. De temperatuur kan in een museum het beste tussen de 18 en de 20 graden wezen. Dan blijft het spul dat er staat het best bewaren. Het is dan net te koud en net te warm. En zo moet er in een museum over een protte dingen nijtocht worden. Zo is voor de bouw al besloten dat alle museumstukken hingen en steen matten.
De bouw en het licht is daarop aanpast. Zij is deze romte donker, zodat de schilderijen net verkleuren. En is deze romte juist weer heel licht, zodat de spullen mooier uitkomen. Het nieuwe museum had een soort ruten, zodat het echt nog hoe de stad heen zien kist. Het mooie van het uitzicht is ook weer dat de stad ineens meedoet met het museum. Hè? En de Oldenhoven is ineens een van onze museumtopstukken geworden. In september moet alles verhoezen wezen en gaat het museum weer open. Even geduld nog. Geduld, dat moest ik hebben als je in het dorp Lange Dieke bent. En benamen als je achter de computer zitten worst. En even op internet zien worst, op een website van Check of op Vangerel zijn website. Als je even een muziekje of een filmpje zien worst. Ja, want jammer genoeg vliegen de megabytes daar net zo hard door de lucht als door de kabel als dat ze hier door in de studio. Ha, Lied! Hast u nou internetverbinding? Checken. Nee, geen internet. Dus de band kunnen daar net online naar checken. En hoe zit het daar op squallen dan? Welke squallen is dat? Dat is volgens mij basisschool De Stam. En daar zitten ze ongeveer een beetje minder dan 100 band. Oké, die kant op? Ja, zeker. Die kant op. Je kan nou winnen. Tot zo. Yesterday we talked about food. Who knows a word for food? Basisscholen De Stam. Zitten groep 6, 7 en 8 bij elkaar in één klasse. Hartstikke smoek. An apple, yes. Another one. Tomato. A tomato, yes. Cauliflower. Yeah, nice. A cauliflower. Een apple. An apple. Hi. Elisabeth. Aliet, hi. Welcome. Sorry, welkom. Ja. Sorry dat ik heel even stoor. Maar ik heb hier een vraag. Klopt het dat je hier heel traag en moeilijk internet hebt? Nou, dat hebben we wel, of niet? Ja. Dat gaat hier niet zo gesmeerd, nee. Wat is er mis? De internetverbinding is heel traag. En wij hebben steeds meer methodes die via het internet gaan. We zijn op dit moment Engelse lessen aan het geven. En daarvoor gebruiken we een hele leuke methode met filmpjes en gesprekjes en heel veel luisteren. Maar dat gaat gewoon heel moeilijk. Would you like some spinach stew? No, thank you. I don't like spinach stew. I'd rather eat my shoe. Would you like some carrot cake? Nee, dat werkt niet echt. En hoe is het nou Nee. met jullie thuis? Jou bijvoorbeeld. Hoe is jouw internet? Heel erg slecht. Heel erg slecht. Vertel eens, wat is er heel slecht aan? Nou, als ik een YouTube-filmpje wil bekijken, dan gaat hij door en dan stopt hij en dan gaat hij door en dan stopt hij en dan gaat hij door en dan stopt hij. Oh, dan moet hij steeds opnieuw laden zeker? Ja. Dus dan moet je het in heel veel kleine blokjes achter elkaar kijken. Ja. Nou, dat klinkt net goed, hè? Nee, maar ik ga jet dat er dus een actiegroep is die het opkomt van supersnel internet in Lange Dieke. Echt wie? Denk ik kennen. Hallo. Hallo, Hi, Aliet. ik ben Anita. Jij bent van de actiegroep Snel Internet in Lange Dijken, toch? Dat klopt. Ja. Wij waren net op de school. Super traag internet en het valt steeds uit. Dat lijkt me heel vervelend. Dat klopt en dat is ook thuis heel vervelend met inleveren van werkstukken, met YouTube-filmpjes kijken, uitzendingen gemist, bankzaken, belastingaangiftes, melkboekhouding. Het werkt allemaal niet. Ja, wat een ellende. Wat moet er gebeuren? Er moet glasvezel in de grond. Maar dat is heel erg duur. Dat kunnen we als dorp gewoon niet betalen. En anders zou het via masten met een straalverbinding kunnen. En wie moet het gaan betalen dan? Als het kan, de provincie. Die zou in ieder geval bij moeten dragen in de kosten. Ja, dus eigenlijk, het moet niet uitmaken of je nou in de stad woont of buiten in een dorp. Je hebt gewoon recht op een goede verbinding. Dat klopt. Ja, dat vinden wij ook. Hartstikke duidelijk. Ik wens jullie heel veel succes met de actie. Dankjewel. Zet hem op. Dank je. Tot Dag. ziens. Dat kind is nog wel even door je voordat het internet er komt in Lange Dieke. Koe Aliet nou maar tover je. Krijg als Joop Magic. Hoi, ik ben Joop Magic. En dit is mijn zakdoek.
fruit en bollen en chocola. Oh. En zelfs huiskepapier verkochten ze in de supermarkt. Die bouwt weer in basisschool het Anker in Drachten. Groep 8 van deze school die mij aan een supermarktproject. Dan ga ik deze hele mooie strik kapot trekken. En als ik hem kapot heb getrokken, mogen jullie heel hard gaan klappen. Als wethouder van de Aard de winkel open had, komen alle groepen vrienden in de supermarkt om boodschappen te doen. En net de heiden en de memmen en de pakers en de beppers. Hoe wist groep 8 nou hoe de supermarkt inricht moest? Ik ben zelf naar de Albert Heijn geweest en daar hebben ze de meesten verteld hoe alles in elkaar zit. En wij binnen haar zelf nog een keer naar de Albert Heijn geweest, zonder enige begeleiding. Toen moesten we al je opdrachten voldoen over de producten, hoe die staan. De producten die het meest werden verkocht, die liggen dan bijvoorbeeld op ooghoogte. En het minst werden verkocht, liggen beneden. Voorin dus alle groenten en fruiten, want die heb ik dagelijks nodig. En achterin de bollen, want die is ik dagelijks nodig. En dan maakt ze meestal de hele winkel terug. En dan als grote kost dat ze meer sugar en meer keepje. Waar is de race? Huh? Ja, ik moet ik er iets aan. Die is echt wel lekker. En hoe is het nou om op die eigen squallen boodschappen te doen? Ja, wel leuk, want meestal doe je hem uit de mensen op je skippen. En ook is het voor jezelf aan. En wat hem kocht? Een zoetcake van hem en Napoleon en macaroni, snelkookrijst. Ja. Wat vies van de winkel, Gerwin? Ik vind het wel heel leuk, want alles is wel mooi indeeld en de winkel is heel mooi. Als een artikel haast op is, mag het omvallen worden. En soms is het echt helemaal skin op, uitverkocht. De mat verzels wil wat verzinnen worden. De mat weest maken worden. En die weest gaat naar een goed doel, de dierenbescherming. Kan ik hier ook pinnen? Nee. Oh, nou moet ik even kijken of ik nog wel genoeg heb. Maar doe zit op squallen om wat te leren. Wat leer je nou van zo'n supermarktproject? Ja, ik heb er heel veel van geleerd. Van hoe je met klanten om moet gaan. Hoe je in het magazijn moet werken. Hoe je je klanten binnen moet lokken. En waar je je producten moet neerzetten. Gelukkig is er een hele soort verkocht. En de winst van €400 die gaat naar de beste bescherming. Dit zijn de pijlgifkikkers. En het is een heel lichte kikker die heel veel van kleur is. En die vele kleuren gaan ze krijgen om oren best uit de waskouwen dat ze giftig binnen. Want het schrikt natuurlijk wel aan, die felle kleur. Onder hun hoed gif zitten. Wat ervoor zorgt dat ze daardoor die namen krijgen. Want de naam pijlgifkikker gaan ze krijgen. Omdat in Colombia, daar binnen Indianen, en die broeken het gif van de kikker, smazen hun pijlen maar in en dan gaan ze jaaien op het bessen. Ze komen aan het gif omdat ze in de natuur insecten eten die het giftige stoffen hebben. En als ze die insecten opeten, krijgen ze dat gif in hun lichaam. En dan zetten ze dat om, zodat ze dat zelf broeken kennen. Maar in de dierentuin hier krijgen ze dus gewoon fruitvliegjes of springstutjes. En er zit geen gif in. Dus op die manier is in de dierentuin het giftig.
Als één soort, dat is de gouden gifkikker. Die is 4 centimeter, dus bijna even groot. Maar die kan zat zien volwassen mensen, diameter. Zie wij in de regenwouden van Zuid-Amerika. En zo komt de blauwe gifkikker voor in het noorden van Zuid-Amerika. Dus bij Brazilië en Suriname in de buurt. Dus daar waaien de giftige kikkers, maar daar hoor je weer naar bang voor de wijze. Check, show en ontdek! Zo al al chatten kennen? Dat is even shit. Hotspot dorpshuis. Ze had verbinding. Maar nee, dat is geen lange dikke. Wees hoe dat wezen. Hey, Aliet! Ja, Reinoud. Ik ken die wel, hè? Hier in Siegerswoud, een dwarp net al te vier van Lange Dieke, hadden ze een prima internetverbinding. En dat komt door deze messen. Maar dat bent toch gewoon messen van mobiel bellen? Ja, dat klopt. Maar er zitten echt zenders in voor snel en draadloos internet. En de meesten hier in Siegerswoud, die hebben zo'n antennekostje en die vangen dat signaal van die zenders op. Kost het wel wat, per 100 euro, maar ze hebben wel goed internet. En die mesten moesten nog niet in Lange Dieke, hè? Dan ga ik even spreken aan Rolf Edens, want die weet er alles van. Wow, wat een antennes. Rolf, bist u daar? Jazeker, die ben ik. Hoi, wat een antennes, man. Ja, ook gerichtelijk, hè, wat een soort, hè? Ja. Ja. Hey, internet in Siegerswoud, dat Ja. dit dus door de loft. Zeker, ja. Want hoe werkt dat nou precies? Bij een centrale mest, de Wieniumsakrek. Ja. En vanuit die mest zit iedereen die daar 4 kilometer van af bent of dichterbij, die kan gloeiende snel internetten. En waarom ga je me niet gewoon door de groen, door de kabel? Dat doen we wel graag, maar wie van de kabelmaatschappij en even KPN onrendabel gebied. En Hoe voor hun het doet. En wat betekent dat als je waaien in onrendabel gebied? Dat zou je net genoeg een verzin kennen, denk ik. Oh ja, en wanneer waaien je in onrendabel gebied? Als je 4 boeten uitwijnen. En waarom doch ze in Lange Dieke het internet door de loft? Ik ken Kreks als een Siegerswoud. Wij hier in 2003, hier was het eerste dwarp triatloos internet. En dat kan in Lange Dieke echt prima. En stel nou, hè, je waaien op een plaats, boeten uit, in een onrendabel gebied. Ja. En je haalt net een mast met internet door de loft. Is er iets wat je dwang kunnen om toch die verbinding van elkaar te krijgen of te verbeteren? Zeker. Ja, kan heel makkelijk. Zie je hier op die wel goed snel internet hebt, plaats daar een antennetje, kijk zoals deze. Door zelf weg een antennetje en die beide antennetjes die praten met elkaar. En dan kan je wel snel internet. En wat er die dan hoe 4 keer die uit elkaar steken? 4 kilometer. En als tot nou zelfs niet kan, dan hebben we echt alle opties voor gewoon. Ja, Reinoud. Boetenbladje, voetbalje, speeltjes dwan, wat denkst je? Ja, Aliet, ik vind dus dat er wordt verhoring maakt. En wat denkst je? Ik vind eigenlijk ek. On naar je weekend. Doeg! Oké, on naar je weekend. Houdo! Tja, wat mat wij nou zonder internet? Dan kun je hem niet met een e-mail sturen als je hem leuke of puike acties op squallen doet. En als je hem straks van Willem-Alexander of van Koningin Beatrix wat leuks doen wil, dan willen we dat vanzelfs graag weten. Stuur dus een e-mail naar check@omroepfriesland.nl als je wat leuks doet. Ik heb vanzelfs nog een berucht van je. Sint-Pieter, je weet wel die collega van Sinterklaas die alleen nog maar in grauw komt. Hij is weer vertrokken en de band had een verliezen weekend toontje uitzwaaid. Sint-Pieter had mij zijn ene Zwarte Piet oorlog weekend in grauw west. Maar op mij hoef je hem geen oorlogweken te wachten, want daar komt weken ben ik er vanzelfs bij en ik hoop dat Stoter en ik bij best. Dus, on. Houdo! Ja. Touch him.